Kijk naar haar. Kijk naar haar dan. Als we dit al uit vinden, dan laten we wat te wachten. Hij is wel heftig, maar ik vind hem nog wel meevallen. Hier moet je niet ingaan met een paar biertjes. We hebben nu het zwaarste punt weg. Oh, je zit. Oh, ik zit helemaal aan de buitenkant. Oh, shit. Oh. Hij is wel heel goed. Laten we.
Daar gaat hij. Jammer, afgelopen. Ik vond hem wel meevallen. Nee, maar hij duurt echt veel te kort. Kijk, de reactor die heeft wel lekker, die blijft wat langer. Deze is wel kort.